Het gaat goed, maar de kaartverkeer voor de culturele Haatstad. De ene naar de oren vaststelling rekt het gauw uitverkocht. Liek Holstmeer, Marijke Mooi en de Stormruiter. We zitten haast op de helft van het culturele Haatstad hier. En 3/4 van de 200.000 beschikbare kaarten is verkocht. Er komen erin van het hier nog meer kaarten bij van producties die het letter in het hier plak vinden. Ik vind het wel spannend, want het aanbod wordt groter. Vanaf nu al. Tot nu toe gaat dat heel erg goed. Maar we hebben heel veel vrije voorstellingen gratis waar men heen kan. Dus men moet kiezen zometeen. Festivals gaan allemaal draaien. Dus het geld kan ook maar 1 keer worden uitgegeven. Maar er komt ook een compleet nieuwe groep mensen binnen. Heel veel gasten, heel veel Duitsers, heel veel Belgen, andere mensen uit Europa. De programmering van Strangers on Stage in de Harmonie in Ljouwert rint minder goed. Dit zijn de grote internationale vaststellings die in Ranestad en in het Boetelaan altijd goed rennen. Like als de Japanse vaststelling Pluto, de Franse vaststelling Espace en Slava, de Russische clown. We kenden dit aanbod niet. En dan moet men daaraan wennen. Dan moet je ook de juiste doelgroepen vinden. We bouwen echt een enorm goede database op met elkaar. We leren de mensen beter kennen. Dus je moet mensen ook verleiden. Ga daar eens een keertje naartoe. Men is gewend een ritje te maken naar Amsterdam of grotere theaters. Nu kan je gewoon het in Friesland doen. Nevens van Beckham bloot het dreig om de Hollanders massaal naar de activiteiten in Ljouwert te krijgen. Wij zien dat onze marketing eigenlijk internationaal hoeven we dat allemaal niet meer te doen. Dat loopt goed, gaat vanzelf, cameraploegen zijn er wel. Maar we moeten best nog wel trekken om die Hollanders hier naartoe te krijgen. Nou, het is vakantieperiode. Ik hoor het zelf van mijn familie ook uit het westen. Die komen hier ook, staan zelfs hier nu op de camping. Hebben ze nog nooit gedaan. Dus het werkt wel, maar het vraagt wel energie.